in Roubaix zitten we als neutrale service wel met een heel groot team. Wij zitten hier met een mixteam, dus wij hebben een mixteam met onze Franse collega's van Shimano. En daar zitten we dus met 4 motoren in koers en met 4 auto's. Dus dan hebben we best een sterke bezetting eigenlijk, en met name eigenlijk voor de koers. Achter de koers zitten we met een auto en een motor. Dus dan beschermen we eigenlijk het peloton. Maar je weet eigenlijk elke strook dat er wel iets gebeurt. En dat is een heel groot verschil met andere wedstrijden. Ja, luften. Want die zitten daar geleden. Water! Hey, kom eruit! Dylan, laat je team niet komen! Ik heb de laatste 10 jaar heb ik meerdere keren Roubaix gedaan, de laatste 2 jaar niet meer. En dan haal je eigenlijk alles weer opnieuw op. En ook al had ik hem vorig jaar gedaan, je doet ook in je wielerploeg doe je ook elk jaar opnieuw die verkenning. Wout van Aert die kent ook het parcours, maar toch doe je die verkenning. Dat is gewoon om even weer dat gevoel te krijgen met die kasseien. Dan kom je met je auto weer bovenop zo'n kei terecht of je vliegt weer in een put. En je denkt van shit, dan had ik even beter moeten opletten. Maar vaak kun je niet opletten, want je zit er gewoon in één keer, dan zit je erin voordat je er erg in hebt. En dat is met die renners natuurlijk ook. En dat is wel leuk dat je dan, dat is echt een wedstrijd die je van tevoren wel eigenlijk ook een keer weer gereden moet hebben. Ik was 10 jaar, toen ben ik gaan fietsen. Ja, dan heb je al jeugdreeksen doorlopen, zeg maar. En dan op een gegeven moment dan kom je zover dat je amateur bent. Dan blijkt dat je redelijk kan fietsen. Uiteindelijk heb ik toen gekozen om echt 100% voor het profielrennen te gaan, in elk geval de eerste 2 jaar. En dan zijn vervolgens ben je 11 jaar prof geweest. Ja, dan ben ik eigenlijk automatisch weer bij Jan Raas terechtgekomen toen die het Rabobank project opstartte. Nou, in feite ben ik daar tot 2 jaar terug, heb ik daar een dienstverleid gemaakt. En nu is dat de Jumbo-Visma team. En ik ben vorig jaar, denk ik een wedstrijd of 20, ben ik met een neutrale service mee geweest. Ja, ik heb vorig jaar had ik het echt wel naar mijn zin gehad. Dus, nu heb ik er eigenlijk ook een taak bij dat ik de coördinatie doe. Dus, het is gewoon echt met het team bezig ben om te zorgen dat we goed voorbereid aan de wedstrijden beginnen. Ja, het woord zegt uiteindelijk al, neutrale service. Dus als er maximaal aantal renners zijn, dan is het een peloton van 150 tot 170 renners. Nou ja, in feite ben je om hen te helpen op het moment dat een ploegleider er niet kan zijn. Wij helpen eigenlijk pas een renner als er geen ploegen ter plaatse zijn. Of als die ploeg niet ter plaatse is. Dan zijn wij er eigenlijk voor om in te springen en die renner er weer weg te helpen. En dat kan met een nieuw wiel zijn. Het kan zijn dat die een ander probleem, dat zijn ketting eraf is. Of dat het een valpartij is, dan we weer iemand in gang duwen. We zijn eigenlijk een wielerteam zonder wielrenners meer of meer. Dus wij moeten gewoon zoals in de wielerploeg moet je zorgen dat je randvoorwaarden goed zijn voor je renners. Nou, dat moeten wij eigenlijk ook doen. Dat de randvoorwaarden voor ons goed zijn om renners te kunnen helpen in de koers als zij ons nodig hebben. Wij hebben meerdere wielen. Natuurlijk hebben we het merendeel van de wielen is allemaal Shimano wielen. Maar wij zijn een neutraal service team. Dus we hebben ook wielen van de concurrentie in de auto voor de renners of rensters. Die zeg maar met een ander materiaal rijden, zodat we die ook kunnen helpen. Nou, dus dat is ook de sterkte van onze service natuurlijk. Die mechanieker heeft dat allemaal in orde. Dat hoef ik als chauffeur mezelf niet mee te bekommeren, want het is gewoon, dat is zijn werk, dat doet hij. Dus ja, het is eigenlijk hetzelfde als in een wielerteam, zeg maar, dat je ook met elkaar onderling in de auto communiceert en nadenkt over bepaalde bewegingen in het peloton, zeg maar, wat er gebeurt en wat de beste optie is. De mechanieker in de auto weet ook van alle ploegen eigenlijk met welke groepen dat ze rijden. Of ze 11 of 12 speed hebben. En dat is natuurlijk wat cruciale info die natuurlijk binnen het team is dat gedeeld. En daarover communiceren we ook in de auto. Maar soms staat er gewoon in één keer een renner voor je stil. En dan moet je natuurlijk heel snel schakelen om dan het juiste wiel uit de auto te pakken. Elke mechanieker heeft zijn eigen systeem in de auto. Dus hij weet dat is een wiel met een 160 mm schijf of een 140 mm schijf.
Dus dat is zijn werk eigenlijk om dat goed voor elkaar te hebben. Kilometer 42 for the vehicle at front, please anticipate. Je rijdt achter het peloton, wordt er iemand lek gereden en op dat moment zijn de ploegen er niet op de plek, omdat er gewoon breuken in het peloton zijn gekomen. Nou, dan wissel je een wiel, maar doordat jij wisselt verlies je gewoon 30, 40, 50 seconden. En dan kom je dus achter de andere ploegleiders terecht. Nou, dus je kan niet zomaar op die kasseistroken weer die ploegen passeren of die auto's passeren. Dus dan ben je eigenlijk een beetje uit koers. En dan moet je van voren weer een auto laten afzakken naar achteren. En zo is het ook een beetje binnen je organisatie een strategisch spel om altijd op de goede moment of op de goede plek met een auto en een motor te zitten. En dat is altijd wel puzzel en dat is gewoon bij Parijs-Roubaix dat lastiger. En dan moet je gewoon heel alert zijn. Mechanical breakdown for the weather 104. Then a group of 25, 30. Okay, perfect. Okay, perfect. Ja, communicatie is belangrijk, maar er moet ook geen overcommunicatie zijn. Kijk, iedereen rijdt op een bepaald moment op een plek. En ik weet gewoon dat zit mijn collega van voren, of de motorrijder of de auto. Dan weet ik op dat moment dat hij bepaalt hoe groot het gat is. Dus dat moet minimaal 20, 25 seconden zijn voordat zij er met een motor tussen kunnen. En het moet 30, 40 seconden zijn voordat er de auto tussen kan. Nou ja, dat kun je eigenlijk pas het beste bepalen als je daar ook lijfelijk aanwezig bent, of tenminste in de buurt bent. Op die manier proberen we eigenlijk het meest vanaf de info van de motorrijder te krijgen. Dus die is het snelste weg als er wat gebeurt, maar die is er ook het snelste bij. Dus die zit eigenlijk het dichtst op de wedstrijd. Ja, dat is gewoon een heel interne communicatie die je dan met elkaar hebt. Ga je eens even een beetje meer naar achteren toe, kijken bij Patrick. Want die zitten daar alleen achter een vrij grote groep. Hey Patrick, Daniel's coming more to the back, hè? Als jij dan roept dat die auto's rechts zijn, dan weten wij iets, hè? Ja. I'm now in front from the first big group. I just passed. Je moet wel kunnen denken als een wielrenner in feite, of als een ploegleider in deze rol. En ook met hoe iemand reageert op bepaalde situaties, of kan reageren op bepaalde situaties. Dat is wel, ja, ik wil niet zeggen dat het essentieel is, maar dat is toch wel een belangrijke meerwaarde als je dat beheerst. Ja, ik vind het heel mooi in dit team dat we toch een redelijk zelfstandig team hebben. Dus dat iedereen zijn plan kan trekken. En dat we niet als we in de wedstrijd zitten, dat ik of iemand anders dus heel dat team moet aansturen. Dus dat iedereen weet voor de start al eigenlijk wat zijn rol een beetje is. Ook met de motor hebben wij altijd een heel goede samenwerking. En dat iedereen zijn vrijheid heeft om de dingen in te vullen zoals hij denkt op dat moment. Dit is de beste manier om te doen. En dat geeft mij natuurlijk meer vrijheid, maar ook dat geeft mij ook meer vertrouwen in de ander die in het team werkt. Terwijl ik zie die mensen dan niet. Hè. Ik weet dat die een minuut voor me zit of een halve minuut achter me. Maar ze moeten wel telkens de juiste dingen doen. En daar heb ik dat werkt heel goed en daar heb ik ook heel veel vertrouwen in.